Good morning. Zoals gezegd, goedemorgen. If you were here last week, Als jullie hier vorige week waren, Callum took us through the whole breadth of the book of Esther. heeft Callum ons door het hele boek van Esther meegenomen. And he covered like beginning to end of what happened in the book of Esther. En hij heeft het begin tot het einde gesproken over wat er in het boek van Esther gebeurt. And he emphasized En hij heeft echt benadrukt this contrast between lawlessness on the one hand van dat ene contrast tussen het wetteloosheid aan de ene kant and God's kingdom on the other en God side. zijn koninkrijk aan de andere Thank kant. you so much. Don't you just love these guys who know how to do tech? Heerlijk toch, van die mensen die echt weten hoe ze technologie moeten doen. Thank you, Callum. Dankjewel, Callum, as always. So basically, he said this story of Esther is like a play, like a theater. Dus wat hij eigenlijk zei was dat het verhaal van Esther is zoals een toneelstuk. And or like a movie. Of een beetje zoals een film. Yeah, and I agree. En ik ga daarmee akkoord. It's a very dramatical story. Het is een heel dramatisch verhaal. Haman wants to kill all of the Jews. Haman wil alle Joden doden. And Mordecai comes against him. En Mordecai die gaat daar tegenin. And Esther needs to come in. En Esther stapt in. And eventually the plot gets completely turned around. En uiteindelijk gaat het hele plot omgedraaid worden. But I couldn't help but notice one thing. Maar één ding viel mij echt op. Like, it all hinges on one small thing. Dat alles vasthangt en gebeurt door één klein ding. And that's strange. En dat is gek. And it gives the feeling that when you enter into this movie or play or this whole story, En dat geeft het gevoel dat als je op het moment dat je instapt in dat toneelstuk of in de film, in dat verhaal, it's like your friend is watching a series on Netflix. lijkt het alsof jouw vriend een serie kijkt op Netflix. And you're joining them. En jij kijkt mee. But you're joining them in episode 3, let's say. Maar jij kijkt mee pas vanaf episode 3. And so every now and then they need to stop and explain you. Dus Who's that? Af en toe moeten ze stoppen en tegen jou zeggen, maar wacht, wie is dat? What was that? Oké, maar waar gaat deze dan over? Why was that? En waarom was dat? And that's what we'll be doing today. So rather than going like Callum did in the breadth through the book, En dat is eigenlijk wat we vandaag gaan doen. In plaats van waar dat Callum door het hele verhaal is doorgefietst, we're going to dig a little deep gaan wij een beetje dieper gaan. into other layers, other episodes. Naar andere episodes toe, nieuwe lagen verkennen. Because there's one thing that stood out for me. Want er is één ding dat voor mij duidelijk werd, dat echt uitsprong. There is one thing that triggered the whole story. Er is één ding dat hele verhaal heeft getriggerd. Why doesn't Mordecai just bow? Waarom buigt Mordecai niet gewoon? If he did, there would be no story. Als hij dat gedaan had, was er gewoon nooit geen verhaal geweest. After all, it was the king's command. Everyone should bow. Want hoe dat je het ook draait of keert, het was de verplichting van de koning dat iedereen moest buigen. And that is what got Haman so upset. En dat is ook waarom Haman zo kwaad werd. Is this a clash of two egos, of two immature people? Is deze de clash tussen twee ego's, tussen twee onvolwassen mensen? Is this Haman's personality that is to that degree immature? Is dat het de persoonlijkheid van Haman die tot op een bepaalde manier onvolwassen is? So much so that Mordecai cannot bring himself to bowing? Op zo'n manier dat Mordecai gewoon zichzelf er niet kan toe brengen om te buigen. That would be strange, because if it was the latter, then, I mean, the king is very hot-headed, wouldn't you agree? Dat zou raar zijn, want als het echt het laatste was, laten we eerlijk zijn, de koning heeft best wel een kort lontje. And he bows for the king. En hij buigt voor de koning. And could it be that it's a clash of two egos? En zou het kunnen dat het een clash is tussen twee ego's? That is also very strange. Zou ook raar zijn. Because Mordecai Want Mordecai is pictured in a way that wouldn't make sense. wordt zo uitgebeeld op een manier dat eigenlijk niet logisch zou zijn. For example, Mordecai speaks little. Want bijvoorbeeld, een voorbeeld daarvan is, Mordecai spreekt altijd klein.
He doesn't speak often. Met andere woorden, hij spreekt niet vaak. But when he speaks for others. Maar wanneer hij spreekt, spreekt hij steeds voor anderen. He speaks for Esther Hij spreekt voor Esther. when he takes her in the home and keeps raising her. Als hij haar meepakt naar huis en hij haar opvoedt. He speaks for the king Hij spreekt voor de koning. when he tells him there's 2 people trying to kill you. Als hij tegen hem zegt dat er 2 mensen zijn die hem willen vermoorden. And he speaks for his people, the Jews. En hij spreekt voor zijn volk, de Joden. He's trustworthy. Hij is iemand die je kunt vertrouwen. He's a steady source of wisdom behind the scenes. Hij is een stabiele bron van wijsheid die achter de schermen speelt. And he serves the king regardless. En hij dient de koning wat er ook gebeurt, ondanks alles. That means he serves the king because it's right. En dat betekent dat hij de koning dient omdat het juiste is. Not for what he can get out of it. Niet voor dat wat hij eruit zou kunnen krijgen. For example, when he saves the king's life, Bijvoorbeeld als hij de koning zijn leven redt, it gets forgotten initially. He doesn't get a reward. wordt dat initieel gezien zelfs vergeten en krijgt hij er ook geen beloning voor. And the same thing, he doesn't get a bridal price, which was a thing in those days for Esther. En hij kreeg eigenlijk ook geen bruidsschat voor Esther, ondanks dat dat een ding was in die tijd. But he is faithful. Maar hij is trouw. Haman, on the contrary, Dan heb je Haman. En Haman daar tegenover, he speaks much hij spreekt heel veel. about himself. Heel veel over zichzelf. He is enraged when Mordecai does not bow to him. Hij wordt razend als Mordecai niet voor hem buigt. He's a quickly rising star. En hij is iemand die heel snel heel groot wordt. You know, in the beginning of the book of Esther, the king mentions 7 people closest to him. In het begin van het boek van Esther spreekt de koning over 7 mensen die dicht bij hem staan. The 7 most important people of the kingdom. De 7 meest belangrijke mensen van het koninkrijk. The 7 highest titles that had access to the king. De 7 hoogste titels die toegang hadden tot de koning. Haman is not one of them. Haman zat niet in die lijst bij. And suddenly we hear En ineens horen we. Haman gets promoted and becomes the most important person in the country. En ineens horen we dat Haman gepromoveerd wordt tot de allerbelangrijkste persoon van het land. They had to invent a category for him. Ze moesten ineens een categorie uitvinden voor hem. Yeah. Haman uses the king. En Haman gebruikt de koning. He uses his signet ring. Hij gebruikt zijn ringsignatuur. Zegelring, logischer. And he seals a decree in the king's name without giving the king correct information. En hij tekent met die zegelring een decreet van de koning zonder de koning alle informatie te geven, de juiste informatie te geven. King, there's a people scattered among your people. Zeg koning, er zijn wat mensen die tegen uw mensen aan het gaan zijn. They don't abide by your laws. God, die zijn niet helemaal aan het doen wat jij wilt volgens uw wetten. Which law? Oké, maar welke wetten dan? There's only one. Er is er maar eentje. He does not bow to Haman. Dat er niet voor Haman gebogen wordt. It's a slight reduction. I mean, it's Kleine an exaggeration of the truth. De waarheid wordt veranderd. But it lichtjes. gets even more creepy En het wordt nog wat enger. when. So I said initially there was no reward for Mordecai for saving the king's life, right? Dus ik zei dat initieel gezien dat er geen beloning was voor Mordecai om de koning zijn leven te redden. Toch? And when the king finds out, hey, wait a minute, this person saved my life and he was never rewarded. Toen dat de koning daarentegen ontdekte van wacht, maar die persoon heeft mijn leven gered en heeft er nooit een beloning voor gekregen. He's like, which of my people is in the court because I need some advice? Wie van mijn mensen is dichtbij, want ik heb eigenlijk advies nodig. Haman is the only one in the court En op dat moment is alleen Haman dichtbij. because he wants to ask if he can kill Mordecai. Want ja, die wou nu eenmaal vragen of wat de Mordecai mocht But vermoorden. Haman is in the court, so the king summons him. Dus Haman is daar en de koning zegt tegen hem, hey, kom eens hier. And he says, Haman, En hij zegt, Haman, what should the king do for Wat moet de koning doen? someone he wants to honor? wat moet de koning doen voor iemand die hij wilt eren? And Haman has this very strange reaction En Haman heeft een hele rare reactie. because he thinks to himself, Want hij denkt bij zichzelf, who else would the king want to honor but me? wie anders dan mij zou de koning willen eren? That's a strange reaction.
Gekke reactie. But then he starts to describe what the king should do. Maar Thinking dan it's begint hij about te him. beschrijven wat de koning zou moeten doen. Put him on the king's horse. Zet hem op het koningspaard. Put him the king's mantle on. Geef hem de mantel van de koning. And put on his head the royal crown. En zet op zijn hoofd de koninklijke kroon. And have one of the most important ministers go before him. En zorg ervoor dat een van de belangrijkste ministers hem voorgaat. And they have to cry out, "This is what the king does to the man he delights to honor." En die belangrijke persoon moet voor hem uitgaan en roepen: dit is wat de koning doet voor iemand die belangrijk is voor hem. That is weird. Gek is dat. In so many ways, but especially, Op heel veel verschillende manieren, maar vooral omdat... what is his agenda? Wat is zijn verhaal? Wat is zijn agenda? Why does he want to be paraded looking like the king through the city? Waarom wil hij een parade door de stad trekkend en lijkend op de koning? What's he planning for? Wat is zijn plan? And when he gets the chance En wanneer dat hij de kans krijgt to bypass the king, om de koning voorbij te steken, would he do it? zou je het dan doen? We see that after Haman gets his law, We zien dat nadat Haman zijn wet krijgt, Haman is drinking with the king in the palace, being happy. we zien dat Haman dan aan het drinken is met de koning in het paleis, dat hij heel gelukkig is. But the whole city was in turmoil. Maar heel de stad stond in rep en roer. It's crazy. Gek. Now we still don't know why Mordecai didn't bow to him. Maar we weten eigenlijk nog altijd niet waarom Mordecai nu niet ging buigen. But what we can see is that it's clearly not a clash of ego. Maar wat we wel kunnen zien is dat het duidelijk geen clash van ego's is. There must be some righteous anger in Mordecai, Er moet een gerechtvaardige kwaadheid zijn in Mordecai. or he would have bowed. Of dan anders had hij wel gebogen. He says himself, En hij zegt, I cannot bow to Haman because he is an Agagite and I am a Jew. hij zegt van, ik kan niet voor Haman buigen, want hij is een Agagiet blijkbaar en ik ben een Jood. Yeah. So what is that about? And Waar gaat dat dan over? that's when we have to dig a couple of layers. Dat is het moment waarop we een laagje dieper moeten gaan. And that's when you tell the friend, what happened in the last episode? En dat is het moment waarop je zegt tegen de persoon erbij, ja, wat is er de vorige aflevering gebeurd? Who's King Agag? Oké, maar wie is die koning Agag dan? Who is Agag? He was a king. Hij was een indeed. koning. And he was attacking King Saul. En hij viel koning Saul aan. King Saul was the very first king of Israel Hij was de allereerste koning van Israël and incredibly insecure. en hij was enorm onzeker. Yes? And so the commandment that God gave to him En het gebod dat God hem gaf was that he should kill the Amalekites and utterly destroy them. Let me see if I can get this to work. spannend. Oh, something happened. Oh, just the last. 3, 2, This 1. is not our tech team. This is probably me. I just don't know how it's me. Wat? Nee, ja, nee. Oh, wow. Voilà. I think it's working. Something is happening. Iets is er aan het gebeuren. Wat? Dat is een ander verhaal. Okay, so we're... Yeah. So the Lord gave this commandment to this very insecure young king Saul, right? Dus God gaf dit gebod aan die hele onzekere koning Saul. I have noted what Amalek did to Israel in opposing them on the way when they came up out of Egypt. It sure loves my husband more than it loves me. All right, now go and strike Amalek and devote to destruction all that they have. It's a strange commandment. Do not spare them, but kill both man and woman, child and infant, ox and sheep, camel and donkey. Ah. No, that's three. Ja. Yeah. Nee. Dit zegt de Heer, heb ik zien staan.
Ja, dit zegt de Heer van de hemelse machten. Ik ben niet vergeten wat Amalek Israël heeft aangedaan. Het heeft Israël de weg versperd bij zijn uittocht uit Egypte. Trek daarom op tegen de Amalekieten en versla ze. Wijd al hun bezittingen onvoorwaardelijk aan de Heer. Spaar ze niet, maar dood alles en iedereen. Mannen, vrouwen, kinderen, zuigelingen, runderen, schapen, kamelen en ezels. You see that this is where we need to go an extra episode back, because this is very strange. Dus je ziet dat dit een momentje is waarop je de episode teruggaat, want dat je denkt, oké, ik ben niet mee. But for now, let's just keep it here. This is the commandment that God gave to Saul. Dus dit is het gebod dat God aan Saul heeft gegeven. This is what he did with it. En dit is wat hij ermee deed. And is that the beginning? Yes. Yep. He took Agag, king of the Amalekites, alive, and devoted to destruction all the people with the edge of the sword. But Saul and the people spared Agag, spared the best of the sheep and the oxen and of the fattened calves and the lambs and all that was good, and would not utterly destroy them. All that was despised and worthless, that they devoted to destruction. Hun koning Agag nam hij levensgevangen, maar de rest van het volk doodde hij. Agag werd door Saul en zijn manschappen gespaard, samen met de beste schapen, geiten, runderen en de sterkste jonge stieren en rammen. Kortom, alles wat van waarde was. Die wilden ze niet vernietigen. Maar alles wat geen of weinig waarde had, maakten ze af. That is strange. Gek. And so when the prophet Samuel comes, Op het moment dat de profeet Samuel komt, he says to Saul, "What have you done? zegt hij tegen Saul, ja, maar wat heb je nu weer gedaan? Why have you done this?" Waarom heb je dit nu gedaan? And Saul is like, "I did what God asked. En Saul zei, ja, maar ik heb toch gedaan wat God vroeg? I killed these men and I captured King Agag. Ja, ik heb toch die mannen vermoord en ik heb de koning toch bijgehouden? And these sheep and these calves and all of that, we kept them for sacrificing to the Lord." Ja, weet je, en die schapen en die kalveren, die hebben we gewoon bijgehouden voor ooit eens te offeren aan de Heer. That was not what God asked. Ja, maar dat was niet wat God vroeg. And King Agag could be very intimidating. En koning Agag kon enorm intimiderend zijn. Sneaky, a little bit manipulative and slimy. Ja, een beetje manipulatief. But Samuel knew exactly how to deal with that. Maar Samuel wist perfect hoe dat hij daarmee om moest gaan. And after reprimanding King Saul, En nadat die koning Samuel op zijn vingers tikte, he said, "Bring to me Agag, king of the Amalekites." And Agag came to him cheerfully. Agag said, "Surely the bitterness of death is past." And Samuel said, "As your sword has made women childless, so shall your mother be childless among women." And Samuel hacked Agag to pieces before the Lord in Gilgal. He would not even let this man speak. He knew what needed to be done, and he did it. Do I get extra minutes for this? Krijg je extra tijd hiervoor, toch? Spannend. I can't. Oeh, ja, nee, dat is nog altijd heel Engels. We need to go back a couple. Where is it here? Alright. Ik kan eerst niet zo goed als Elke, maar ik ga wel mijn best doen. Dan zei Samuel, breng me Agag, de koning van de Amalekieten. En Agag kwam naar hem toe, vrolijk. Beetje raar, toch? Vrolijk. En Agag zei, tuurlijk, de verbittering van dood is tot een einde gekomen. Maar Samuel zei ook, zoals jouw zwaard vrouwen kinderloos heeft gemaakt, zo zal jouw moeder kinderloos zijn er bij andere vrouwen bij. En Samuel sneed Agag in stukken voor de Heer in Gilgal. Hij wist wat er moest gebeuren en zonder te wachten deed hij exact wat er moest gebeuren. Yeah. Nevertheless, this is a very strange commandment from God. Oké, maar dan nog is het nog altijd een heel raar gebod van God. And so, what happened in episode 1? Oké, maar wat is er dan eigenlijk in die eerste episode gebeurd? And then we will get back to Esther. En dan gaan we terug naar Esther toe. But
he was an Amalekite. Hij was een Amalekiet. And we know of the Amalekites that the reason that King Saul had to fight them because they did something to Israel. En we weten van de Amalekieten dat de reden dat Saul hen moest strijden tegen hen was omdat ze iets deden tegen Israël. They attacked Israel from behind. Zij kwamen en zij vielen Israël aan langs achteren. When they were just transitioning. Toen ze gewoon verder gingen vanuit. They came out of Egypt. Kwamen ze uit Egypte. And they were about to enter into the promised land. En ze gingen bijna in het beloofde land binnenstappen. So they were not anymore. Dus ze waren niet meer daar. Not anymore slaves. Ze waren geen slaven meer. But not yet. Maar ze waren ook nog niet daar. Not yet heirs and conquerors of the new land. Nog geen owners. Nog geen mensen die het nieuwe land veroverd hadden. In this vulnerable transition season. En op dat hele kwetsbare seizoen van overgang. Not yet, but nog not niet. anymore. Maar ook nog net niet. In that moment they came. Op dat moment kwamen ze. And they didn't just attack. En ze vielen niet gewoon aan. No, they went for the ones who are completely in the back. Nee, zij gingen achter degenen aan die helemaal van achter in de rij waren. The slower ones, the Degenen die sicker trager ones. waren. Yeah. It was not just a cowardly move. Het was niet alleen een hele laffe daad. But it was also a rebellious stance that they took against God. Maar het was ook een hele rebelse stand. Ze zetten zich heel rebels op tegen God. A deliberately rebellious stance. Meer nog, ze deden dat heel bewust, dat They rebels zijn. knew what God had done to Pharaoh. Ze wisten goed genoeg wat God gedaan had tegen de farao. But they did it nevertheless. Maar toch deden ze het. They wanted to be their own God and they knew what they were doing. Want ze wilden hun eigen God zijn en ze wisten goed genoeg wat ze aan het doen waren. I had a couple of scriptures where I wanted to say something more about what the people of Amalek were like, but we're going to skip them because, you know. Er waren nog wat versen om aan te tonen wie die mensen net waren, maar we gaan dat voor een andere keer houden. Yeah? The one thing I did want to still say is they were also the people who came against David when he was in Ziklag. Hetgeen dat ik ook nog wou zeggen was dat zij ook degene waren die tegen David kwamen toen hij in Ziklag was. And it's funny because everybody knows King David is in Ziklag. Want het grappige is dat iedereen weet dat David daar op die plek is. And David went out to war with his men. En David ging mee met zijn mannen op oorlog. When he came back to Ziklag, En toen hij terugkwam in Ziklag, then the camp was burnt. was het kamp in as. Het was verbrand. The women and the children and all the belongings were taken. De vrouwen, de kinderen en al hetgeen dat ze hadden was meegenomen. A cowardly move. Een laffe daad. And you see the effect because if you come back from battle, you're done. En je ziet het effect, want geef toe, als je komt vanuit een strijdmoment en je komt aan, dan zit je moe, je bent op. David and the people who were with him, they raised their voice and wept until they had nothing left. David en de mannen die bij hem waren, die begonnen te huilen en te roepen tot ze niks meer over hadden. They were too exhausted to weep any longer. Ze waren te moe om nog langer te huilen. And David was greatly distressed. En David was compleet in zak en as. Because the people were talking about stoning him. Want de mensen waren erover aan het spreken om hem tegen te gaan. They were so bitterly wounded. Ze waren zo verbitterd en zo gekwetst. Because of their wives and children. Door hun vrouwen en door hun kinderen. But David strengthened himself in the Lord. Maar David die vond en zocht zijn kracht in de Heer. There's a reason why it's mentioned over and over and over that this is Ziklag, this is Ziklag, this is Ziklag where this happens. Er is een reden waarom dat steeds opnieuw en opnieuw en opnieuw en opnieuw en opnieuw gezegd wordt dat dit Ziklag is waar dit gebeurde. Ziklag means pressing. Want Ziklag betekent druk zetten. And that is where both the best and the worst comes out of us. En dat is de plek waar het allerbeste en het allerslechtste uit ons uitkomt. And David strengthened himself in the Lord. En David vond zijn kracht in de Heer. And he got a strategy. En hij kreeg een strategie.
And he was to go after these Amalekites. En de strategie was dat hij achter de Amalekieten moest aangaan. With worn-out men. Met mannen die compleet uitgeblust waren. Into a 2-day fight. En die moesten naar een gevecht gaan dat 2 dagen zou duren. But it worked. Maar het werkte. He recovered everything. Alles wat ze verloren hadden, kon hij terugkrijgen. And more. Alles. En nog wat extra. Who's Amalek? Oké, wie is Amalek? Amalek was not supposed to exist. Amalek eigenlijk was het niet de bedoeling dat Amalek ging bestaan. And it's probably a whole preaching in and of itself, so I'm going to give you the very short version. En 9 van de 10 is deze een preek helemaal op zijn eigen, dus we gaan het kort houden. Amalek was the grandson of Esau on one side. Amalek was de kleinzoon van Esau aan de ene kant. But on the other side, Maar aan de andere kant there's like 3 very strange passages in the Bible. er zijn 3 enorm rare passages in de Bijbel. You rarely hear them in any preaching. En je hoort die zelden of nooit in een preek. It's Genesis, Peter, and Jude that speak about them in our Bible. Het is Genesis, Petrus en Judas die erover spreken. And it says that the angels rebelled. En het zegt dat de engelen rebelleerden. And they begot sons with men. En ze kregen zonen met de mens. And these sons were the giants. En die zonen waren de reuzen. That was the other side. Dat was de andere kant. And the grandson of Esau is Amalek. En de kleinzoon van Esau is Amalek. Born in rebellion. Geboren in rebellie. Raised with a hatred for the house of Jacob. Opgevoed in een huis met een haat tegen het huis van Jacob. Yeah. And after they did this to Israel, En nadat ze dit deden tegen Israël, the Lord said, I will have war with them. zei de Heer, ik zal oorlog hebben met hen. Now it's Esther's turn. En nu is het aan Esther. You thought I was never going to make it back to Jullie Esther, hadden right? zoiets, nee, we gaan niet meer aan Esther geraken vandaag. Oh, jawel. Yes. She feels the same initial intimidation. Esther voelt diezelfde initiële intimidatie. When Mordecai is like wailing in sackcloth and ash, Op het moment dat Mordecai volledig in rouw zit in die... ik kan niet op het woord komen. zak en as. Zo simpel, in zak en as zat. He's close to the king's gate, and there he's not allowed in mourning clothes. Hij is heel dicht bij de poort in die kleren van rouw en eigenlijk mag dat helemaal niet. So when Esther hears he's grieving, Dus op het moment dat Esther hoort dat hij aan het rouwen is, she sends him clothes. stuurt ze hem kleren. Please cover up. Hier, zorg dat je Put dat these niet meer clothes ziet. on. Hup, doe die kleren aan. That's weird. Raar. Why wouldn't she ask what's wrong with you? Waarom vraagt ze niet aan hem? Was er toch mis? Anyways, so Mordecai tells her what's wrong. Dus Mordecai vertelt haar wat er mis is. Haman wants to kill us all. Haman wil ons allemaal vermoorden. You need to go to the king and petition for the lives of our people. Jij moet naar de koning gaan en zorgen dat ons leven gered wordt. But Esther is still in her intimidation and she says, everyone knows. Maar Esther voelt zich nog steeds geïntimideerd en zegt, ja, maar iedereen weet het. If you go to the king and you're not summoned, Als jij naar de koning gaat en hij roept niet voor jou, you're as good as dead. dan zijn je eigenlijk dood. Mordecai says, En Mordecai zegt het volgende. if you don't Als je go, dat niet doet, God will save us. gaat God ons redden. God will have war with Amalek. God gaat oorlog voeren met Amalek. But you Maar jij and your family, en jouw familie, you will perish. jullie zullen niet meer bestaan. Jullie And zullen who verdwijnen. knows? Maybe you have come to this position for such a time as this. En wie weet, misschien zijt je op deze positie, op deze plek gekomen, exact voor deze reden. And this is where Esther says, En dit is het moment waarop Esther zegt, go and fast for me 3 days. ga en vast 3 dagen voor mij. I and my maids will do the same. We will fast. Mijn meiden en ik, wij zullen hetzelfde doen. Ook wij zullen vasten. Because there is more needed Want er is meer nodig than just courage. dan enkel en alleen moed. Courage would have Esther dead. Moed zou ervoor gezorgd hebben dat Esther stierf. She needed something else. Ze had iets meer nodig. Strategy. Ze had strategie nodig.
The kind of strategy that comes from discernment Die soort strategie die komt enkel en alleen van fijngevoeligheid, van aanvoelen. and that only comes from sitting at his feet. En die fijngevoeligheid komt enkel en alleen van aan zijn voeten te zitten. She needed those 3 days at his feet to find out how. En ze had die 3 dagen aan zijn voeten nodig om uit te vinden hoe het nu allemaal moest gebeuren. That shouldn't surprise us. Dat zou ons niet mogen verbazen. The how for how the Israelites fought back was that Moses held his staff in the air. En eigenlijk mag ons dat niet verbazen, want hoe heeft Israël gewonnen bij Mozes? Omdat Mozes die staf omhoog hield. Not exactly something we would think of. Dat is nu niet direct een strategie waar wij als mensen aan zouden denken. David, with worn out men into a 2-day battle. David met mannen naar daar gegaan in een strijd waar ze compleet uitgeput waren. Not exactly what we would think of. Niet direct waar wij aan zouden denken. Cutting up King Agag. I hope that's not something you would think of. Agag in stukjes snijden. Nee, ik hoop dat we daar ook niet direct als plan zien. The contrast with how in this book there is a constant urgency reaction. Urgency reaction. Er is een constante dringendheid, reactie. And then Esther with the discernment and a strategy. En Esther die zit daar met haar fijngevoeligheid en haar strategie. You have Vashti dethroned. Je hebt hij wordt onttroond. Vashti. Queen Vashti gets dethroned. De koningin Vashti die wordt onttroond. En dat moet dringend gebeuren. The king is drunk. We need to do something now. De koning is nu dronken. We moeten nu reageren. Oh, the king misses Vashti. Oeps, de koning mist Vashti. We will look stupid. We gaan er een beetje raar uitzien. So we gather all these virgins. Dus we gaan gewoon al die maagden bijeenhalen. Hup, snel. And then Haman with his, I don't like Mordecai, let's kill all the Jews. En Haman die zoiets heeft, ja, maar ik vind Mordecai niet tof, dus we laten alle Joden eraan gaan. And then his wife who says to him, oh, you don't have to wait until that day, you know, just make a gallows today. And then tomorrow you can hang Mordecai on it. En zijn vrouw die zegt, ja, maar moet niet wachten tot op de dag. Weet je wat je doet? Maak vandaag die gallig en doe dat gewoon morgen. Hup, opgelost. But not Esther. Maar Esther is zo niet. Esther pauses. Esther drukt op pauze. She seeks God. Ze zoekt God. And she exits her fast with a strategy. En ze komt uit haar tijd van vasten uit met een strategie. She will wear her most beautiful clothes. Ze zal haar meest prachtige kleren aandoen. As a sign of respect, but also vulnerability. Als een teken van respect, maar ook een teken van kwetsbaarheid. She will go into the court where she's not allowed to come in. Ze gaat exact gaan naar de plek waar ze niet mag naartoe gaan. But she will stop right before the throne room. Maar ze gaat net voor de troonzaal stoppen. As a sign of respect, and he can actually give her an invitation still. Ook als een teken van respect en hij kan haar uitnodigen op die moment. She does not immediately say her request. En ze zegt niet direct wat ze wilt, wat ze verwacht. She invites the king to a banquet with Haman. Ze nodigt de koning uit om een banket te hebben samen met Haman. I would definitely not think about that. And a second one. Ze zouden ook niet direct aan gedacht hebben. En dan, wat ze dan doet, is het volgende. A second banquet. En dan is er een tweede banket. And eventually the king is like, Esther, tell me. En uiteindelijk heeft de koning zoiets van, maar Esther, vertel het mij nu toch. And then everything gets turned around. She tells him, Haman wants to kill us all. En dan wordt alles omgedraaid en vertelt ze hem, ja, maar Haman wil ons allemaal vermoorden. The servants tell him, and that's the Holy Spirit breathing upon the strategy that he has given. En dan vertellen de dienaren hem, en dat is het moment waarop de Heilige Geest echt uitroept wat er gaat gebeuren, de strategie vrijgeeft. He made a gallows for the man who saved your life. Hij heeft een galg gemaakt voor de man die jouw leven heeft gered. The king is furious. He says, hang him on it. En de koning is furieus en die zegt, nee, hangt hem maar op. See, Amalek will present itself. Amalek zal zichzelf wel laten zien, tonen. And it becomes furious when you're not intimidated. En het wordt heel furieus als je je niet geïntimideerd voelt. When he sees Mordecai, op het moment dat hij Mordecai ziet, says Haman saw that Mordecai did not rise or tremble in fear at his presence. Het zegt dat Mordecai niet Mordecai niet opstond of compleet door angst aan het schudden en beven was. He was enraged. Nee, hij was verrijkt. He was furious when he saw that it didn't have the intimidating effect he expected. Hij was furieus toen hij door had van, oh nee, die is niet zo geïntimideerd als ik gehoopt had dat die zou zijn. Doesn't matter in how many layers Amalek presents itself. Het maakt niet uit in hoeveel lagen dat hij zichzelf laat zien.
You know, we'll often be brought to a place, am I still only here? Vaak gaat je tot een plek komen waar je zoiets hebt, maar ben ik nu alleen, nog altijd maar hier. Thought I was past this. Ik had echt gedacht dat we hier voorbij waren. I thought I destroyed Amalek. Echt gedacht dat we Amalek kapot gemaakt hadden. We are. Let's not be mistaken about this. En laat u niet vergissen, we zijn dat. We are in a season of transitioning. We zijn in een seizoen van transitie, van overgang. We outgrew the old. We zijn uit het oude. The new wine has not been poured out yet. De nieuwe wijn is nog niet uitgegoten. We're in that vulnerable season of transition. We zijn in dat kwetsbare seizoen van transitie, overgang. Some of our coping mechanisms that served us well in the previous season En sommige van onze copingmechanismen die ons heel goed geholpen hebben in voorbije seizoenen, we're not getting away with them anymore. daar gaan we nu dit seizoen niet meer mee wegkomen. The Lord is shaking up our lives. De Heer is mee bezig om ons levens doorheen te schudden. The Lord is shaking up our marriages. Hij is onze huwelijken doorheen aan het schudden. The Lord is shaking up our friendships. Hij is onze vriendschappen doorheen aan het schudden. The Lord is shaking up our lives. De Heer is onze levens doorheen aan het And the schudden. enemy sees that. En ja, de vijand ziet dat. And he knows we're not in and of ourselves, we're not large enough for the new. En de vijand weet dat wij op ons eigen, in onszelf, niet groot genoeg zijn voor het nieuwe. But we've outgrown the old. Maar we zijn wel uit het He oude would love gegroeid. nothing more than to shrink us back to the old. En hij zou nooit liever willen dan dat hij ons terug zo klein gaat maken als het oude. Frank spoke one sentence a couple of weeks back. Frank sprak een paar weken geleden één zin. He said, let hell break loose Hij zei, laat de hel losbreken. so it can break off of us. Zodat het van ons kan afbreken. I didn't like hearing that, Ik vond dat niet tof toen hij dat zei. but he was right. Maar hij had wel een punt. Amalek will lose. Amalek zal verliezen. And the way we are going to defeat it will not always look logical. En de manier waarop dat gaat gebeuren, gaat niet altijd logisch lijken. But it will always require, Maar het zal altijd vragen dat. it will always require courage and strategy. Maar het zal altijd nodig hebben dat je moed hebt en strategie. Discernment and strategy. Fijngevoeligheid en strategie. And God will turn the tables. En God Purim die is gaat die coming. tafel draaien. Purim is coming. Purim is komende. Mordecai got honored by the king. Mordecai kreeg eer van de koning. He did not slime or manipulate himself into a position. En hij vond die positie niet op een slijmerige, manipulatieve manier. He grew into that position by consistently doing what was right. Nee, hij groeide in die positie door steeds weer, altijd opnieuw, het juiste te doen. God is repositioning. God is aan het herplaatsen, is zijn kerk aan het herplaatsen. God is cleansing us. God is aan het proper maken. He's going to Reinigen. call forth a new type of church. En hij gaat een nieuw type kerk uitroepen. One of covenant friendships. Een van verbond en van vriendschappen. One of discipleship. Een van discipelschap. One that impacts the one-on-one rather than the stage. Iemand die een kerk die impact zal hebben op het één op één in plaats van alleen op het podium. And this voice will come. En die stem zal komen. Maybe I should just comply and bow. Misschien moet ik gewoon doen wat er van mij verwacht wordt en buigen. And we should respond to it like Samuel. En we moeten erop reageren zoals Samuel. Don't give it a chance to speak. Gewoon geen kans geven om te spreken. I would like to invite the prayer team to come forward. Ik wil het gebedsteam uitnodigen om naar voren te komen. And I would like for anyone to just make use of the opportunity. En ik wil dat ieder van jullie deze kans gebruikt. If you want prayer for courage or for strategy, Als jij nood hebt aan gebed voor strategie of voor moed, come forward. Kom dan Have naar people voren. pray for you. laat voor u bidden. In Jesus' name, thank you very much. In Jezus' naam.